Wat heb je aan veel vrienden als je niet met ze kan spelen? Wat heb je aan veel geld als je niet kan delen? Wat heb je aan macht als niemand je mag? En wat is een grap als niemand lacht? Wat heb je aan pijn als je er niet van leert? Ben je een flesje als je je vrienden de rug toekeert? Ben je arm als je vindt dat je niks hebt? Of ben je gewoon gespannen als je op alles let? Ben je een loser als je hebt gefaald? Of ben jij die doorzetter die het alsnog haalt? Want meningen zijn krom, maar niet altijd. Te snel uit is dom, het is maar net hoe je het bekijkt. Ieder zijn eigen realiteit. Leven in het grijs. Hi there, my name is Elton Kina aka Elle de Rebel. Representing Roots and Roots, Holland. And woorden zinnen, words become sentences, translated, also Holland. We're doing spoken word with woorden zinnen. And Roots and Roots is all about spoken word, music, media, and dance. Multidisciplinary. Yeah, man. Shout out to Next Generation Speaks, because the next generation has